Een belangrijk item in de respiratoire kinesietherapie is het opvoeden of, waar nodig, het heropvoeden van de ademhaling. Een eerste stap wordt gezet naar het bewustmaken van de ademhalingsbeweging door de patiënt uiteraard. Wij streven naar het herwinnen van de mobiliteit van de respiratoire pomp. Tegelijk worden de respiratoire spieren in een meer fysiologische rek-spanningverhouding gebruikt. Daar waar nodig zullen we de amplitudo van of de inspiratoire of de expiratoire of beide bewegingen vergroten. En op termijn streven we naar een herwinnen van het normale teugvolumeniveau om zodoende de functionele residuele capaciteit te verlagen. Onze patiënte, die ongeveer 1 jaar oud is, werd in het ziekenhuis opgenomen met een exacerbatie en krijgt hiervoor een intraveneuze behandeling met antibiotica. We streven tijdens de kinesiotherapiebehandeling van bij het begin naar een optimaal adempatroon en ademniveau en daarom corrigeren we met banden. De voorbereiding van de behandeling gebeurt met aerosol, in dit geval een mucolyticum gecombineerd met een bronchodilatator, maar we gaan onmiddellijk combineren ook met drainage. Belangrijk is dat het kind ononderbroken en zo rustig mogelijk ademt en daarom gebruiken we verschillende uitgangshoudingen en combineren we met zachte bouncing. Flink zo saneren. Maak is niks. Kom zo goed. Kom zo goed. During the assisted autogenic drainage, the soft manual guidance induces the fall into the expiratory reserve volume to achieve a more effective mobilization of the secretions in the smaller and deeper airways. The microbiological examination of the secretions is done by performing a deep throat swab. Het werkingsprincipe van de bronchiale drainage bij baby's is identiek aan dit van de coöpererende patiënt. Het spontaan adempatroon van de baby wordt op een uiterst zachte en progressieve wijze beïnvloed, zodat het mucustransport op gang wordt gebracht. Om het mucus eerder centraal dan perifeer te mobiliseren, wordt het ademniveau binnen de vitale capaciteit gemoduleerd. De evacuatie van het mucus uit de centrale luchtwegen gebeurt door de spontaan hoest of het slikken van de baby. Geforceerde manoeuvres zijn uitermboze, geduld is voor ons altijd een troef. In some cases of bronchial obstruction, adapted devices are used to homogenize the ventilation and to recruit as many alveoli as possible. Liggen op de mat, hè. Zuchten, niet in de keel. Even naar voren.
It's vital that the airflow is not slowed down by the narrowing of the glottis, as in this example. Breathing with open upper airways during bronchial drainage is a must and has to be practiced. En nog eens hoor. Een beetje langer blazen. Voor eens lijntjes niet meer hoor. En nog eens een keer. Maar goed doen nu, hè. Gewoon zachtjes blazen. Steven, hè? Steven? Ah, zit. Oh, dat is heel hoog nu, hè. An essential part of the physiotherapy treatment is the clearance of the upper airways. Oké. Flink. Oh my, oké. Dat hebben we flink gedaan, hè? Ja, dat hebben we flink gedaan. Ja, ja. Zie je dat? Kom aan, hè. We gebruiken hier eveneens een licht hypertone zeezoutoplossing aan lichaamstemperatuur. Afwisselend worden de linker en de rechter neusholte gespoeld en gereinigd door een zachte waterstroom. Bij voorkeur retrograde de neus snuiten om complicaties ter hoogte van het middenoor en de sinussen te vermijden. Bij normaal snuiten de expiratoire luchtstroom niet afremmen. Ja, snijp maar, snijp maar, kom maar. Ja. Tel eens een keer. Ja, ja, snijp. Nog eens. Nog eens. Ja. Zo, zie je dat? Beter, nog. Nog eens. Oké. Nog eens een keer snijden. Nog eens een keer snijden. Nog eens. Nog eens. Ja, zo weer goed schudden, je lip even schudden. Ja, stikt in uw spacer in uw mond. Goed uitademen via de neus. Pre- and post-drainage inhalations, depending on the aims, are carefully taught and supervised. 3, They are one of the most important aspects of the entire treatment. 9, 10 en uitademen door uw neus. Heel goed. Ja, zo we gaan uw medicatie innemen. Niet uitademen in het toestel, dus adem uit via uw neus. Toestel laden door te draaien. Ja, uitademen. 9 en 10. Ja. Tijdens de inhalatie zijn er een aantal punten die in acht genomen moeten worden. Eerst en vooral, zeer belangrijk, de gestrekte rughouding om de ademhalingsbeweging te optimaliseren, zodat de respiratoire spieren vanuit een correcte rekspanningverhouding kunnen functioneren. Licht vertraagd inademen met aansluitend een driedimensionale adembewegingsstop. Het uitademen moeten we zodanig moduleren dat de crepitaties van het mucus te horen zijn en andere bijgeluiden vermeden worden. Een bacteriële filter zuivert de uitgeademde lucht. Bij deze patiënten wordt op het circuit een expiratoire rem geplaatst om vroegtijdige vernauwing van de luchtwegen te vermijden. Kathleen, dan nog eventjes het laatste wat je naar zou samen doen. Let erop dus dat je vooral tijdens je pauze ook nog het knopje ingedrukt houdt. Hè. Je weet, het product moet nog gedeponeerd worden in die deeltjes waar je minder goed ventileert. En je lost, voilà.
Houden. En, ja. Hoor je het? Je begint de fluimpjes te horen. Hè? En. Pauze. En heel ontspannen verdiept uit. Ja, ja, uit. Nog. Mocht de fluim storen, dan stop je met inhaleren. Hè? Dan brengt hij ze eerst uit. Hè? Nee, nog. En, ietsje meer, nog. Je wacht. Ja, en uit. Stil. Weinig in, niet tijdens het hoesten. Niet te diep in nu. Stop, hoog, wacht. Klein, nog. Ja. Gaat het? Allee, we vertrekken daar. En het kan zijn dat er nu nog een stuk kan komen, want ik heb veel meer gevoeld dan dat hoor. Ja, voilà. Daar is ze. En nog. Houden nu. Lucht vragen. En uit. Ja. Maar dan gaat er weer stukjes breken. Probeer het volledig naar boven te krijgen. En tezamen nog een beetje. En houden. Ja, nee. Ik ga eventjes je aerosol uit doen. Doe het verder met de flutter. Pak je flutter in je hand. Zal ik er wel uit doen. Pak je flutter. Wacht. Ja. Stelletjes. Anders doe je het. Ja. Hup. Dat is het. Ja. The flutter is used for patients with a premature airway closure. It's the best way to accurately modulate both the expiratory flow and the exhaled volume. Modulating the airflow is determined by searching for the optimal ratio between the inclination of the device and the expiratory force used. Nu gaan we een soort locomotief doen erboven, want het zal gemakkelijker gaan. Ja, terug. Hop, terug. Doe maar terug. Locomotief. Ja, maar hoog. Hop. Ja. Doe maar mee. Voilà, nummer 1. Ja, dus een klein beetje meer mag al in. Een pauze. En verdiept uit. Nog. En je hoort dat je af en toe hoort je dat squeeze, probeert dat niet te hebben. Nee, je bent een beetje aan het sluiten. Mocht ik van jou zijn, doe nu terug je flutter. Neem terug je flutter. Mocht je hoesten, je hoest in je flutterikje. Voilà. Veel in, goed vullen. Hij zit hoog hoor, ze zitten daar, onder mijn duim. Ja, wacht. Vullen. Ja.
Goedemorgen Jan. Goed geslapen? Ik zie dat je nog aan het inhaleren bent. Ja, maar ik ben juist klaar hoor. Ja, dat is goed, dat mocht je stoppen. Ik heb je longfunctie meegebracht en ik heb een saturatiemeter mee. Ik ga eerst je saturaties controleren. Ja. Je saturatie is 99, dat is dus perfect. En vul maar. Verzorg je adempauze. 1, 2. En go. Zachtjes. Zachtjes. Goed, maar ik denk dat we twee dingen horen nu. Enerzijds, we horen mooie reutels bewegen, maar anderzijds toch ook piepen. Dus een lichte vorm van dynamische compressie. Probeer nog eens zachter drainage te doen. Goed zo. Jan, uw expiratoire kracht is perfect gedoseerd. Maar we moeten nu ook nog het ademniveau moduleren en daarvoor gaan we een bandje gebruiken. Wacht hè. En go. Ietsje meer vullen, Jan. Voorzichtig. Voorzichtig nog. Wachten, lang genoeg wachten, ja. En go. En go. Goed. En go. Flutter nog iets hoger. Probeer nog niet te hoesten. Wachten. Lang genoeg wachten. En uit. Goed, vergeet ook niet als je gaat hoesten, om je fluim eruit te hoesten, om eerst je adempauze te doen. En go. Vullen, wachten. Hop. Goed, Jan. We gaan beginnen met uw autogene drainage onder assistentie van uw BIPAP. Oké? Onze patiënte met respiratoire distress wordt op een niet-invasieve wijze geassisteerd in haar ademhaling. Dit BIPAP-toestel wordt eveneens gebruikt om bij deze patiënten de bronchiële drainage te bewerkstelligen. Buik mee. Nog. Oké. Zachtjes uit. Naar je buik. Stop. En zachtjes uit. Goed. Nog. Oké. Zachtjes in. Als is gewoon even je mond uit. Goed. Nog. Nog. Een beetje. Oké. Hetzelfde via je neus nu. Stop.
zien. Eventjes wachten, stop. Wachten. Wachten. Juist zo. Wachten. Wachten. Oké, zachtjes hè. Relaxation provides the patient with the opportunity to concentrate on the body. Functional feedback signals guide the patient during the inhalations and bronchial drainage. Ademhalingsoefeningen doen. We gaan beginnen met de borstademhaling. De bedoeling is van heel diep te leren uitademen. Oké? Goed inademen. En een reuze borstkas maken, dat je het verschil goed voelt en zuchten. Corrective breathing exercises optimize the breathing pattern and mobilize the respiratory pump. 1, 2, 3. En vloep. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en 9. Inademen. 1, 2, prachtig. En vloep. 2, 3, 4. Oké, en nu handen. En uit. Mobilizing body exercises and corrective posturing restore the optimal length-tension ratio of the muscles, increase the amplitude of the joint movements, and lighten the muscle work of the respiratory pump. Eerst een keer goed een borstademhaling doen. Probeer je longen zo goed mogelijk te ledigen. Alles naar beneden, laag brengen, laag brengen, laag brengen. Zuchtend alles uit. En nu een buikademhaling. Zuchtend. Ingeslikt. Nee, hij is er nog niet. Ja, pas op. Als je recht komt voor je rug. Want nu ga je fijn dat je nu nog een beetje moeten schommelen. Hè? Want het... Probeer 180 graden te draaien. Probeer je handen tot bij mijn handen te krijgen. Uit, goed zo. Hop. En los. En los. En nu neer. En blijven. Zie, hier voel je het. Hè? Ja. Hier werkt het. Hè? En los. Light exertions combined with optimal respiratory movements called functional breathing exercises give the patient the chance to learn how to perfect the synchronization of breathing and physical exertion. 1, 2, uit, 2, 3, 4. Uit, 2, 3, 4. 1, 2, 3, uit, 2, uit. Terug naar 94, 95. Even wat beurtjes gezakt. We gaan overgaan tot het stappen. Uitademen maakt dat niet uit. Dus dat inademen. Je ademt uit via je neus en dan je dat tegen de stille borst. Daarnet had je 98, dus nu 97. We gaan er het gemiddelde van nemen. Dus 97, 111. Oké, je mag de saturatiemeter uit doen en dan mag je dan mag je opstellen om te starten. Ja, oké. The 6-minute walking test is a straightforward, validated measuring instrument.
that evaluates and monitors the physical condition of the patient. Rest hier nog 2 minuten, Annelore. Annelore, rest hier nog juist 1 minuut. Ja, stop! Let op tijd. Je hebt 98%, dus je hebt zelf iets meer dan als je gestart bent. En je hebt het goed gedaan, 663 meter. Dus je hebt gestapt aan 6,6 kilometer per uur. Ja. Dus dat is al niet meer stappen, dat is al een lichte jogging. Rehabilitation by physical training, but also by adopting a dynamic lifestyle, are the final stages of the physiotherapy treatment.